Ja, ik dacht dat het thema enthousiasme was. Ja, volgens mij stond het in de mail. Maar ik heb 3 gedichten over 3 buitennissige fascinaties. Het eerste gedicht heet Jugostalgie. En dat is voor mij een metafoor voor een hang naar vroeger. In de voormalige DDR wordt het ostalgie genoemd. Jugostalgie. Het ondermaanse, een schoolplein waarover maarschalk en voorzienigheid waakten. De toestand in de wereld geduid door sonore stemmen die ons maanden rustig te gaan slapen. De volle zwaarte van de gewonnen knikkerpot in je broekzak. Het inspin, de bocht gaat in en eni beni sapi sawi. Achterop bij vader op de fiets door het zingende bos. Friet op vrijdag en moeders kever die je overal naartoe reed. Een feest op iedere straathoek. Iedereen welkom, ongeacht afkomst, geloof of kleur. De Rode Ster, de Kokta, de Titovka, Tupperware, fondue, tosti-ijzers, ribbroeken, plateauzolen, dolomina's, krakers, rellen, jij nog in leven. Oorlog enkel op het spelbord van Risk en Stratego. Er werd gehoed over wieg en graf. Het vaste inkomen, je zakgeld waarmee je de winkel van Sinkel leegkocht. Voor trauma geen therapie, maar een kusje op je knie. Verloren paradijs of pijnlijke herinnering? De tijd brak bruut in. Je kunt niet meer terug naar huis, je land is opgedoekt. Huiverend dromen we het verleden bij elkaar in een vervallen boerderij. Het dak is weggewaaid, een zeil houdt ons bijeen. De tweede is een gedicht dat ik heb ingeleverd voor de vampiersbundel van Stichting Spleen. Die hierbij elders gepresenteerd gaat worden, maar dan zal ik er niet bij zijn. Dus vandaar dat ik hem nu vast voordraag. Overgangsrieten. Ik wil een vampier om gerust het stervende licht in te gaan. Die in de skinny nacht als een nauwsluitend pak glipt. Zijn gezicht witlofwit als de krop van de maan, schurend de rechtopstaande kraters langs de vingertoppen. Geen zielzorger als Angel, maar een bikkelharde Spike die me wegwijs maakt en de vuurvliegjes niet spaart. Die zich aan mijn lichaamswarmte laaft, maar ik hoef er niets voor terug. Hij mag zijn kou aan kettingen rijgen, enkel voor de sier. Zijn stijfheid deert me niet. Ook steen kun je slijpen. Zijn hoektanden maken me niet bang. Dat houdt de wolven op afstand. We slapen op graven, bezatten ons aan varkensbloed. Hij laat me spoor zoeken als een vleermuis hangen en de witte wieven hypnotiseren. Hij dorst niet naar mij. Mijn bloed is artichok bitter. Mijn wrok de sinar waaraan ik mij verlustig. Geen zweterig wrijven, alleen een gewetenloos snijdend naast elkaar blijven. Zijn onvermogen tot loslaten is de gangmaker van mijn helleveeg. En terug naar het leven hoef ik alleen maar een staak in het hart te steken. En dan het heelal als escapisme voor alle shit die er hier op aarde gebeurt. Ik heb dus daadwerkelijk de maanmissie een beetje gevolgd. En daarover het volgende gedicht. Space Girl. De eerste vlechtjes de ruimte in ter ere van een intergalactische viering van vrouwen. Wij houden ons haar in toom, opdat het niet wegdrijft in gewichtloosheid. Zij staat haar mannetje als ruimtereparateur en beoefent stoere sporten als het beklimmen van rots- en ijswanden, het ronden van triathlons en surfen. Als slimme meid op de toekomst voorbereid, programmeert ze in haar vrije tijd, is allround elektrotechnica en ambassadrice van de exacte vakken. Net als ik hing ze het heelal in haar meisjeskamer op en ging bij de raketclub
om met jongens door steriele telescopen zonder het uitwisselen van plakkerigheden naar de sterren te turen. Hier houdt de verpersoonlijking op. Iconen moeten maar beter in hun capsule rond de maan blijven draaien, terwijl ze de nederige aarde zien ondergaan en neerkijken op een onthande poëte die enkel met woorden goochelen kan. Toch wil ze ook hierin mij naar de kroon steken en schetst een dichterlijk hemellichaam als lampenkap waardoor de gaatjes oogverblindend licht schijnt. Jullie zei